Ik had verwacht dat als Nederland nu de gelegenheid ziet om het financieel toezicht van alle koninkrijkseilanden te harmoniseren, dit gepaard zou gaan met de bekende voordelige condities zoals kwijtschelding / gedeeltelijke schuldsanering en introductie van een lopende inschrijving van de Nederlandse staat op de door Aruba uitgeschreven leningen. Condities die Curaçao en Sint Maarten sinds 2010 genieten. En dat is een periode niet of veel minder het geval geweest. Als gezegd, de tijd van gratis geld is voorbij. En dat zeg ik in algemene zin, ook als het gaat om vraagstukken die vanuit de landen op het bordje van de Nederlandse politiek of de Nederlandse regering worden gelegd.